Deze, dat is van Beatrix Helaas, de Prinsjesdag. Wie is er nog koningin? En dat is van het huwelijk van Willem-Alexander en Maxima. En deze, dat is een mooie tekening van Rien Poortvliet. En dit is echt een borduurwerk, dat is ter ere van koningin Beatrix, haar inhuldiging. En deze, dat vind ik ook altijd leuk, dat is Drakenstein. Maar de eerste foto van Beatrix in Drakenstein. Want ik hier rechtproblemen. Daarom is die verzameling eigenlijk ook begonnen. Ik kon net meer de hele trap in één keer in. En als ik mijn maas doucht hier en aankleed, dan week Zaburg. Dan moest ik eerst een uur zetten. Nou, dan week 55, dat is net normaal dan. He? En hoe verveel je je? En Ja, dacht ik dacht, ik moet wat uitvinden. Ik word mij vergeten ken en ik Sabi Wijrennen ken. En dat ken je bij. Nou, ik heb nog het afstafje met dan kan ik er wel bij Wijrennen. Ik net me ken, ik kan even zitten gaan. En ja, daarom een lezen ook. Ik dacht, ja, dat vind ik steeds leuker. Misschien is dit ook wel leuk. Dat is van Wilhelmina. Ik heb het idee dat je echt alle hoekjes en plakjes, dat je die wil benutten. Jawel, jawel. Ja, ik ben bij je oorlog wat. Maar ja, daar kwam ik steeds meer. Eerst die langs de vallen net. En wat vind je er nou zo mooi, jongen? Ja, en ja, wat ze doen en haar kleding vind ik altijd erg mooi. Ze kleidt er altijd heel mooi, vind ik. Ja, Maxima ook wel, dat vind ik ook leuk. Maar jij bent een fan van Beatrix? Ja, meestal, ja. Daar is mij begonnen. Met Beatrix. Die heb ik altijd het leukste vond van een koningin. Die oren ben ik best, maar nee, Beatrix had me altijd gefascineerd. Ik wou vaak, wat doet ze nou? Waar gaat ze nou heen? Wat voor kleren had ze? En ja. Ja, ik wil ze in het echt, jongen. Ja. 2-3 keer heb ik haar in het echt, jongen. En ik had haar ook al een keer haar blam, jongen. Daar staat in de koninginnenkamer een foto van. Had mijn man op een foto zetten. Dat is deze. Dat wie in koorts te tillen. Wie is weer squallen. Maar dat was wel een heel bijzonder moment, lijkt het mij. Ja, nou, dat zeker. Nou, je de boppen haast geen plak meer, maar je beneden in de plakken naast moet je zeggen. Ja, dat is weer. Ja, in een slepkamer heb ik echt nog wat plak, maar daar heeft mijn man het net minjes. Dat heb ik net mee. Tegen we daar ruzie krijgen, dat wou ik net. Die mei, ja, vooruit maar. Dat had dus de achter beduurd. Ja, maar dat vind ik echt, dat is me heel dierbaar.